Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kiekers, je denkt natuurlijk dat ik al heb ingeladen, dat ik het te laat heb ingeschakeld. Dat is niet zo. We gaan nu beginnen met aanpoten met Ton. Ja, beste kiekers, ik ben op tijd. Want je weet, ik heb een hele kleine hoofd, maar ze hebben veel materiaal van mij besteld, dus keus had. Ja, Diana heeft al een hele hoop van mij klaargezet. Maar dat kreeg ik van zijn leven in bed. Hé Diana, wie is het? Ja, die vrouwen op vandaag, die rennen die allemaal weg. Ja, ik heb begrepen dat iedereen van mij wegrent, behalve Annie niet. Annie die bluffen. Ja. Zeker. Dat zou ik ook doen, toch? Ja? Oh, daar heb ik er nog twee die willen blijven. Jawel. Dus het gaat goed. Jawel, ja. Ja, nou, inderdaad. Wat is dat? Rent het weg? Ja, dit rent weg. Ja, als het vast ligt niet. Moest het in de ketting liggen. En Ja, dan dat blijft is het. eigenlijk het juiste plantje zijn voor wel- mij. Toch ja. heb je het verder geen verzorging nodig. Hè? Het blijft in beweging. Ja, tuurlijk. Kijk toch, maar die wordt er al vastgelegd. Dus het kan geen kant meer uit. Nee, dit is inderdaad, ja, waar hebben we natuurlijk een x-aantal soorten prachtige hortensia's binnengekregen nu net. En die gaan we uitstallen. Deze heet Runaway Bride. Hele mooie bloem, bloeit ook ontzettend lang. Ja, en dat heeft ook een kleiner blaadje. Normaal in een hortensia gaat het groter blaadje, dit een klein blaadje. Ja, dat hebben ze eigenlijk de hele zomer hebben ze er gewoon heel veel bloeiplezier van. Hè. Het is eigenlijk in de klim op dan, als je het goed zien, Ja, of dit niet? kent ze net een klim op. Kent ze nog wat hoger laten groeien inderdaad. Dus, Oh, dat is het net gaat voor mij, dan hoef je niet de moer te verven. Want eerlijk, die moer wit wagen, dat zien maar zitten. Ja. die gaan dan niet weg, ja. Nee, die blijft ook staan. Dat is juist, dat is het voor mij. En wat is dit? Ja, dit zijn allemaal royal collecties. Ik kan ze eens openmaken. Oh, dat weet zelf niet wat ze hebben. Ja, dat is altijd een verrassing. Ja, het geruid en het bleut en de mensen die wordt verlaafd. Henry bestelt altijd van alles. Dit is een Matahari. Een Matahari. Oh, Het zijn wel echt passende namen, hè? maar de Harry, hoor, dat Matahari. klinkt al direct een beetje naar spionage. Ja. Dit is een royal collectie. Ook weer prachtige kleuren. Mooi in een bloem. Ga je ook verkleuren weer. Meestal verkleuren die bladen ook nog eens een keer in de herfst. Ja. Dat zijn wel wat soorten. Ja. Dus het is voor ons ook altijd even spannend. Ja, dat is spannend, want dat is weer een andere ja. kleur. Lady in Red. Ja. En eens even Kleur is kijken. wat namen, zeg. Ja. Beauty of Boskoop. Ja, dat zal waarschijnlijk inderdaad ook een zin met gekweekte schoren en Boskoop, denk ik. Dat durf ik toch niet voor 100% te zeggen. Ja, en dan nog Och. heel veel soorten. Ja, ik kreeg het even met, want ik heb geholpen met de hoedlaaien, want anders waren ze toen nog niet klaar geweest. Hoor. Ja, met... En dan mochten ze het met niet gewoon prijzen, Ton. Ik Ja. zei, we gaan dat samen Ja, dan doen. gaan we er een prijsplekkertje opplakken en dan gaan we ze fijn uitstallen. Oh, Kunnen we dan, zorgen dat we ze morgen allemaal verkocht hebben. ja, dan kom ik morgen voor u ook even Ja. en dan help ik u. Ja. Ja. Want ik neem aan dat je nog wat het personeel kunt We gebruiken. kunnen of niet? inderdaad heel graag nog wat het personeel gebruiken. Leefzijden met een beetje plantjekennis en een beetje gevoelheid voor de tuin. En ja, en goed met lui om kunt gewoon. Ja, Olaf kan mij niet missen, anders kwam ik. Ja, kom maar. Lief Marie. Ja. Ja. Ja, Diana, wat is dit dan? Hè? Dit is een klomhortensia, Ton. Ja, ook natuurlijk, ik zeg al, hortensia is gewoon een gigantisch groot assortiment van. Dan hebben ze boerenhortensia, hebben ze pluimhortensia's, hebben ze wegrennende hortensia's. Ja, die heb ik net gezien, ja. Heb ze er ook die blieven? En dat hebben ze ook blievende. En die blieven, ja, deze blieven ook. En die klummen dan nog eens. Kijk, die moet ik hebben, dat zien ze. Ja, het is klumhortensia nu in de bloemen komen. Hechten zich ook vast tegen de moer. Het is wel belangrijk, dit soort hortensia's moeten echt in een schaduwrijke plek zitten. Half zon, half schaduw, niet vol in de zon. Dat kennen ze niet goed tegen. Maar ik kan ze nu wel in de grond zetten. Nu Of? kent ze in de grond zetten. Deze kent ze nu planten. Nogmaals ook weer een zoere groenplant. Dat geldt voor alle hortensia's. Ja, en dan kent ze zo mooi laten groeien. Ja, en die zijn ook in verschillende groottes. Grote uitvoeringen, kleine. Ja. En dan kan ik die eigenlijk, als ik het goed begreep, moet ik er nu niks aan doen. Dan is het een najaars nu, of hoe moet je dat zien? Ja, kent ze het najaar snoeien, inderdaad. Als ze dadelijk uitgebleut zijn en ze zijn kaal, want ze werden wel kaal zwintjes. Dan kent ze alles wat oudend groeien is, kent ze wegsnoeien. En dan gaat er ook wel bloemknoppen maken nu voor deze tijd van het jaar. Dit zijn wel joekels, hoor. Ja, dit zijn Werden die wel- nog groter? Ja, die kunnen ook wel wat groter werden.
Dus dit begint eigenlijk, als ze dit voor een moer opstaan, die hele moer die beklettigt daarmet. Dus en dat is ook een heel mooi geraamte wat ze hebben, zweentjes. Het is een beetje zo'n schirfelige stam. En dat hecht zich vast, dus hij gaat wortelen en zweentjes op zijn. Dus je hoeft er niet per se dan een stekneef te zitten of een steunding, wie neemt ze zo? Begin wel even, begin moest je hem even goed tegen de moer aan doen. Je misschien een beetje vastzitten met getijrepjes of zo. Ja. En als er dan gaat groeien, dan groeit er ook. Ja, dan hecht er zich vast. Ja, ja, is mooi. Ja. Oh, dat is best wel een heel stuk op weg als ze zo'n meneer koopt. Dat is best wel bijna klaar, zeg. Ja, Diana, dit is toch geen... Het is geen hortensia. Nee, dat dacht ik al. Nee, dit is een cornus, Ton. Een cornoelie. Ook weer een heel groot assortiment. En dus, ja, nogmaals, ik bleef erbij. Het is gewoon een van de mooiste bloeiende heesters wat ze geeft. Die hadden we vorige keer ook in het programma zitten. Ja, Of niet, ja. in de tuin staat ook zo'n fijne meneer. En een Venus. Oh. Ja, ik kan dadelijk even kijken nog. Hè? Maar deze ook, dit is een China girl. Begint nu in de bloem te komen. Dit zijn de shotbladeren. De meeste lui denken dat dit de bloem is, maar de bloem zit pas in het midden. De bloem moet nog uitkomen. Het is een vruchtje, je kunt ze ook eten. En het wit is het shotblad. Maar dat gaat groter en het wordt hartstikke wit. En dat bloeit ook best wel lang. Niet zo lang wie hortensia's bloeien, maar dit is wel een van de mooiste voorjaarsbloeiers. Ik zie de best volle windje. Nee, je mag dat. Ja, nu ben ik hier, ja inderdaad, het gaat vormsnoeien doen. Die Fortinia's die zijn net eigenlijk, die hebben die prachtige witte bloemen gehad. Ja, en eigenlijk kost hun dat gigantisch veel energie. En dan eigenlijk moesten ze nu die bloemen eruit snoeien. En een beetje een model. En dan gaat er weer vol groeien, nu je blaaier maken. En de nieuwe blaaier wat er kreeg, ja, die waren eigenlijk weer rood. Door met er ook red robin. Dus dat is eigenlijk een beetje, ja, wat we tussen de bedrijven door nog doen. Om alles een beetje in vorm te houden. Dus voor de kleintje ook, heb ze die in een Fortinia geplant. Dat is leivorm of is bolvorm. En dat is nu net klaar met bloeien, want dan verliezen al die bloempjes. Als ze zei van ik wil dat de besjes erin blijven zitten, moest ze hem niet snoeien. Ze zei van nou, ik wil toch die besjes niet in de tuin hebben, dan moest ze hem nu snoeien. En dan knippen we een beetje die bloempjes eruit. En dan kun je hem direct in het vormpje knippen wat ze graag wilt. Ja, zeker. Deze ook een beetje in vorm en dan wordt het weer de prachtigste stroop. Ja. Ik zie dat, ja. Ja. Dus Oh, dan kun je rustig dan nu planten, dan doe je met klaarbus. Dan mogen ze niet planten. Nee, maar ik bedoel, nu heb je hem geknipt, kan ik hem dan ook, als ik hem zal metnemen, zal ik hem ook kunnen planten. Ja, dat is uit een pot, dus je kunt ze nu planten. Dus nou doet het gebleut helaas, dus nu is het er even een beetje minder mooi, maar dadelijk herstelt er zich weer helemaal. Krijg op de gekste plaatsjes krijgt er blaaier en dan wordt het een mooie, volle, groen, rode bolvorm. Ja. Ja, ik heb altijd die schrik als ze aan bij me zitten te knippen, denk ik, dat leeft niet lang meer. Hè? Niet te bang zijn. Snoeien doet groeien. Daarom moest je ook zelf iedere 6 weken naar de kapper, of niet? Ja, maar dat is wat er dan Ja. Dat is niet te veel meer, hoor. Zo, dan gaan we beginnen, hè, Dan meid? mogen ze beginnen. Deze is een magical. Ah ja. Ja, magical jewel. Ja, dat is ook een hele mooie collectie. Dus dan kunnen we eens kijken. Zelfs nog een bolero, een Franse bolero. Oh, Ja. dus ik weet toch niet waar dat op moet dan. Ja, maar dan kunnen we kijken, hè. Oh ja, Dus als ze de dan naam kijk ik opstaat, toe en dan Lady- zeg ik hoe ze het op moet Ja, plakken. Lady Matahari is het, Ja, hoe staat er? Oh, daar. Ja, Kijk, hup, erop ermee. ja, erop. Ja. De eerste zit al. Ja. Nou, ik is al nummer 2. Nou, goed. Ja, Ja. beste kijkers, grab het al in de gaten. Zo gauw als hier dit zit, kind creëer komen, want het is in 4, klaar met plekje en hoppa. Ik zal zeggen, blijf gezond en blijf kijken. Kijk, ik ben ook nu in de aanbieding. Het kan allemaal op vandaag, dus Ja. het mag allemaal niet zoveel uit. Hè? Als er maar een beetje plezier erin hebt. En bloemke, dat altijd plezier maken. En vooral een hortensia. Vooral een ja, hortensia. Van hortensia, ja. Ja, maar die zien hem altijd liefdevol met omgaan. Ja. Dan denk ik af en toe, waar zeg maar een hortensia. Maar ik moet het verder hebben. Dat is zo goed. Kom maar over die scannen. Ja, Kom kom, maar, ik we heb scannen dit. gescand. Scannen En- hem. Ik ben verkocht. Tot de volgende keer, kijkers.
Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.